Ik denk dat een coronavirusinfectie best vaak voorkomt. Ik denk dat het heel erg onderschat wordt. Zeker bij bedrijven die al enten tegen pinkengriep, is het denk ik heel belangrijk om een keer diagnostiek te doen. Want heel vaak zijn er nog bedrijven die toch nog best wat longenontsteking hebben. Kalfje wat een corona-infectie heeft meegemaakt, dus met zware longontsteking en misschien ook met pleuritis, die krijgt gewoon littekenweefsel in de longen. Die gaat later als vaas nooit meer zoveel melk geven als ze had kunnen geven. Dus ja, dat is gewoon ook een financieel aspect als je er later aan denkt. De eerste symptomen die je ziet bij een coronavirusinfectie zijn eigenlijk hoge koorts en neusvloei. De volgende dag komen dan de longklachten erbij. Als je wilt weten of het bovine coronavirus op je bedrijf aanwezig is, is het makkelijkste je dierenarts bloed te laten tappen van kalveren tussen de 3 en de 6 maanden en dat op te sturen voor antistoffen. Als je een acute uitbraak hebt of acute longproblemen bij kalveren, is het eigenlijk het beste om een longspoeling te doen. De preventie van het bovine coronavirus zou het mooiste zijn als je vaccineert. Want dan heb je je kalveren, als ze in aanraking komen met het virus, al beschermd. Naast vaccineren is natuurlijk huisvesting, stalklimaat, voeding en vooral biesvoorziening heel belangrijk voor kleine kalveren.